Sergej Manen hier van ePeople op virtueel bezoek bij Financial Lease. Ik heb de eer om met Wouter te mogen praten. Wouter is projectmanager bij Financial Lease. En ik zou zeggen, ik heb het al een beetje verraden. Maar goed, Wouter, wil jij jezelf nog even kort voorstellen en wat je rol is binnen Financial Lease, alsjeblieft? Zeker. Naam is Wouter Roosboom. Ik ben projectmanager bij Financial Lease Nederland. Een jaar of 7 geleden begonnen, maar nu met name bezig met de techniek. Ervoor te zorgen dat de meeste medewerkers zich hun dag zo productief mogelijk kunnen inrichten. Oké, gaaf. Hey, en Financial Lease, ik ken het persoonlijk ook. Ik ben toevallig ook klant. Maar kan je wat meer vertellen over waarom jij voor Financial Lease gekozen hebt als werkgever? Dat is goed. Nou, ik zit er al ruim 7 jaar nu dus. Dat is relatief lang. Toen ik begon waren we nog met z'n 12. En de reden dat ik voor Financial Lease had gekozen is met name omdat het hele idee erachter, dat sprak mij wel aan. En ik dacht, daar zit wel potentie in. Initieel begon ik dan op sales. Het idee achter Financial Lease was, men koopt steeds meer dingen online. En er worden best wel veel auto's gefinancierd, maar autofinancieringen online, dat gebeurde eigenlijk nog relatief weinig. En zeker voor ondernemers is even snel een financiering regelen voor een stukje mobiliteit. Daar zag ik wel hel in. Nu zijn we met ruim 90 man en 7 jaar later is die potentie, die heeft het wel redelijk weten te vervullen. En wat me ook vooral heel erg aansprak was de vrijheid die je krijgt als medewerker. Ja. Toen we nog relatief klein waren over een aantal dingen, was nog niet zo heel goed nagedacht. Dus dan denk ik van, daar heb ik wel ideeën over. En dan word je daar vooral in aangemoedigd om die ideeën, om daar iets concreets van te maken. En dat gedachtegoed hebben we eigenlijk nog steeds best wel heel veel. En met name aan de kant waar ik nu zit, inderdaad. Ja, nee, die indruk, ik vond het ook een heel mooi pand trouwens. Ik ben er ook geweest, ik heb er gefilmd. Het ziet er gaaf uit. Leuke bedrijfsrestaurant. En ik ga echt een keertje die Formule 1 simulator een keertje gaan gebruiken. Ik ga waarschijnlijk meteen de muur in, maar dat zie ik dan alweer. De reden dat ik jou spreek is uiteraard gewoon omdat Financial Lease zijn ontwikkelteam wil optuigen binnen de interne organisatie. En eigenlijk niet echt een ontwikkelaar is die dit moment die vaandel kan dragen. Maar zou jij wat kunnen vertellen over waar iemand aan komt te werken? Ja, zeker. Het zal een direct collega van mij worden. Tot voor kort was ik de afdeling. Tot voor kort, dat wil zeggen iets meer dan een jaar geleden. En we zagen gewoon, ondanks dat ik met wat externe hulp best wel heel eind kan komen, missen we gewoon nog een heleboel expertise. En die externe hulp, dat is gewoon best wel een bottleneck in die zin. Je moet heel veel kennisoverdracht doen. Je krijgt oplossingen die niet per se in lijn liggen met wat je echt direct wil. Mm-hmm. En we zijn nu ons team aan het uitbreiden. En we merken hoe meer dingen we vanuit in-house developen, hoe beter de oplossingen aansluiten bij wat we eigenlijk ook echt gaan willen. Ja. En als je het hebt over de ambities die we hebben, is dat we nog meer dingen online gaan doen, nog meer dingen automatisch gaan doen. Dan willen we daar eigenlijk wel mensen hebben die dat soort dingen aan elkaar kunnen naaien en daar ook ervaring in hebben en ook een duidelijk idee bij hebben. Ja. En daar zijn we naar op zoek, want daar ligt nog heel veel potentie. Helder. Ja, dus ook uit waar jullie aan ontwikkelen is natuurlijk helder. Hè? Jullie huidige product en een stukje nieuwe roadmap wat daar uitgezet gaat worden. Hey, ja. En waarom moet iemand nou kiezen voor Financial Lease? Je hebt zelf gezegd waarom jij er werkt, maar wat maakt het, denk ik, voor iemand die gaat solliciteren interessant? Ja, wat voor mij belangrijk is, tenminste wat ik denk dat echt belangrijk, laat ik zo zeggen, wat ik heel erg waardeer is de cultuur en hoe vrij je bent, maar ook hoe vrij je wordt gelaten in te doen wat je bent en wat je wil. En als je goed kunt uitleggen ten aanzien van je ideeën, dan krijg je daar ook echt wel de ruimte voor. Ja. En het is niet super formeel. Nou, ik zit hier wel in een overhemd en dat is wel een beetje de tenminste de kledingvoorschriften, maar daar houdt het dan ook wel een beetje mee op, het formele. Verder is het best wel amicaal hoe we met elkaar omgaan. Ja. En ondanks dat we wel wat verschillende afdelingen hebben,
spreek je iedereen. Nou, je haalde al aan het Grand Café of bedrijfsrestaurant. Daar zit iedereen door elkaar. Iedereen praat met elkaar. En nou, wanneer het weer mag, dan gaan we ook zeker weer wat meer gezellige dingen samen doen. Ja. En dat levert ook heel veel goede herinneringen. En het is inderdaad, nou, jij zelf kent Financial Lease al. Ja. Er zijn best wel veel Nederlanders die Financial Lease Nederland kennen. En het is ook heel makkelijk uit te leggen wat wij nou precies doen. We brengen vraag en aanbod aan elkaar en zorgen voor mobiliteit voor MKB'ers. En in mijn jaren dat ik ook klantcontact heb gehad, hebben we echt de leukste klanten die je maar kunt hebben. Want het zijn allemaal mensen die voor zichzelf werken en voor zichzelf dan ook een auto uitzoeken. Ja. Waarmee ze zichzelf succesvoller kunnen maken. Zeker. En dan heb je het over de consultants die op zichzelf bezig zijn, maar ook heel veel schilders en dat soort mensen die gewoon een autootje nodig hebben. Ja. Dat zijn superleuke klanten. En die interactie, dat vertaalt zich ook wel door naar de vloer. En dat zie je in hoe mensen met elkaar omgaan. Dus dat amicale, zo ga je ook met je klanten om. Dus zo gaan we ook met elkaar om. Leuk. Ja, klinkt heel gaaf. Hey, ik heb een goed beeld gekregen. En wat ik ga doen is, ik ga aan het werk. En ik ga zorgen dat jullie die ontwikkelaars en dat team ook gaan vormen. Wil ik jou bedanken voor je tijd. Graag gedaan. Heel veel succes. Hopelijk spreken we elkaar snel weer. Zeker. Hey, dankjewel hè. Oké, doei.